Dat een NK beslecht wordt achter de tafel is logisch, maar dan wel een tafel met dambord erop. En dat gebeurde vanmiddag niet. De dames martereren hier op de rug en Hoekman eindigde met een gelijk aantal punten. Een barragepartij zou dan de beslissing moeten brengen, maar die wilde martereren niet spelen. Organisator Aart Walraven dubbelcheckt, definitief, ja, dan is Nina Hoekman uit Zutphen voor de 8e keer in haar carrière Nederlands kampioen. Een vreemd einde. De dames hebben er dan al ruim een halve dag dammen op zitten. Hoekman speelt in de slotronde tegen Leonie de Graag uit Goes en wint die partij. Ze komt zo op 13 punten. De van oorsprong Letse Agita Martereren, pas 2 jaar in Nederland en woonachtig in Schiedam, debuteert op het NK. Ze speelt haar laatste partij remise tegen de jeugdige Woe en hierdoor haalt ook de Letse 13 punten. Maar ze heeft al lang geen sneldampartij gespeeld en ziet een barrage dus niet zitten. Tevreden met zilver. Nina is erg sterk vrouw, erg sterk damenspeel. Nina, ja, eerste plaats, erg goed Nina. Ik tweede plaats, erg goed, ik blij. Organisator Aart Walraven noemt de ontknoping uniek. Hoekman, van oorsprong Oekraïense, is niet ongelukkig met de afloop. Eerlijk gezegd, dat is goed voor mij. Oké, het zou wel slecht voor de toeschouwer zou zijn, want anders kon dat een mooie spektakel worden. Maar het is wel goed voor mij. Hoe deden de twee Zeeuwse dames het? Rianka Rentmeester uit Nieuwdorp was de beste, op een 4e plaats, net als vorig jaar. Ja, in een paar wedstrijden heb ik het misschien laten liggen, maar in een andere wedstrijden heb ik weer geluk gehad dat ik nog wel een punt heb gehaald. Dus ik denk dat het wel een goed resultaat is zo. Leonie de Graag uit Goes eindigde op de 8e plaats. Dat was zeker voor haar een knappe prestatie, omdat ze de eerdere keren dat ze meedeed niet verder kwam dan de laatste plaats. Het ging wel beter dan andere jaren, dus maar ja, toch nog steeds veel fouten. En het had beter gekund, maar oké. Ook volgend jaar is de finale ronde van het NK voor vrouwen in Zoutelanden.